Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Alright. Short track baby, high take a lady, I'm a lover of new technology. And ace I wanna be. In spite of short track baby, high take I discover. Oh, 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 baby, you beat it all. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Hier hebben we mij een bijzondere gast om de tafel. Jurgen Vlien, wie hij al onderwijs naar de grote zaal in Nederland. Mijn grote succes heb en dat hij alles te krijgen mij, Elvis Presley en andere artiesten. Ik had over André Charon. In de rand van de jaren 80 zien we voortgevruid waarom op dat decennium. En ik moet zeggen, dit weer eigenlijk wel het decennium van zijn tropbraak. Echte naam André Spaanstra van origine uit Belsum. Tjinburg wennet hij in een rollenstijl. Ik vind het mooi dat hij er is. Mooi dat het best. Nee, hartstikke André. leuk. Ja. Leuk om hier te zijn. Ja, natuurlijk. Hoe is het? Ja, het is heel goed. Het gaat lekker. Lekker bezig. Actief. Dus prima. Ja, want de best van hetzelfde bouwen hier als ik. Jongetje in 68. Klopt. Dikke 50er. Ja, zo is dat. Merkstad, Vielstad. Best hij bot met douane, met de leeftijd. En welke fase het zit? Nou, 's morgens wat, hè? Uit bed. Dan is alles een beetje stijf. Maar ja, ik doe nog steeds wat rek- en strekoefeningen. En gaan, hè? Dus actief blijven. Want best nog steeds fulltime op pad als muzikant en artiest eigenlijk. Ja, ik ben nog altijd 2 keer in de week sta ik wel op het podium. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja. Dat altijd nog door is gegaan. Want met de COVID leidt denk ik voor jou ook alles plat. Ja, dat klopt. Is daar in zakelijk opzicht een beetje van hersteld intussen? Nou ja, ik heb wat betreft het corona gebeuren. De optredens die stonden, die zijn allemaal geannuleerd. En ik had gewoon een heel leuk idee om eens even te kijken wat ik allemaal had aan muziek. En wat ik nog nooit eerder had uitgebracht in die tussentijd. En daar heb ik een heel mooi album van gemaakt. Dus daar ben ik wel een jaar mee bezig geweest, ja. Ja, met de titel Through the Years. Ja. Dus ik er vort maar even bij. Grut aantal tracks. Ja, nog altijd in de rock'n'roll sfeer. Hè? Er zit soms wat een vleugje country wel omheen. Best muzikaal heel wat verloren door die jaren, hè? Nou, ik denk als ik dat terughoor van wat ik vroeger heb gedaan, dan hoor je natuurlijk wel dat je stem wat donkerder is geworden. Maar het gevoel voor de jaren 50, jaren 60 en de jaren 70 is bij mij altijd al gebleven. Tot nu. Is daar echt mee begonnen? Eigenlijk wel, ja. Vind ik wel, want in de jaren 80 of mid jaren 80 had je nummers, of had je Shakin' Stevens, wat ik heel erg mooi vond. Of die muziek vond ik heel leuk. Daar is, ja, dan heb ik het even kwijt. Nou, daar is het mooi mee begonnen, hè? Zeker, ja, zeker. Ik in de jaren 50 of in de jaren 80, nou, dan ben ik weer af. Ja, jaren 80, ja. Ja. Jaren 80 ben ik, de mid-jaren 80, toen heb ik nummers van Shakin' Stevens gedaan. Tot aan de Soundmix Show. Dus daar is het voor mij wel begonnen. Ja, want wie Soundmix Show in dat opzicht je hebt een door voor die naar het succes? Of wie leidt dat al eerder eigenlijk? Ja, ik denk toch wel wat eerder, want in 85 deed ik heel veel talentjachten mee. Hier in Friesland. En zo is het een beetje gegroeid. En daarna kreeg ik het adres van de Soundmix Show in Aalsmeer. En daar heb ik voorrondes gedaan. En toen was het raak, zeg maar. Ja, want toen had de publieksprijs destijds won.
Publiekswinnaar. Ja, dat klopt. Er was de winnaar gekozen door de jury. En er was dan een winnaar die werd gekozen door het publiek. En ik werd steeds gekozen, tot 3 keer toe, door het publiek. Dus dat was prachtig. Dat bleek dan ook gewoon 3-4 keer tv te zijn. Dus dat was wel mooi natuurlijk. Nou ja, in een tijd dat voor dit soort shows, ik denk dat, ze mensen weer blij met 1 of 2 miljoen, maar er zitten samen 4 of 5 miljoen bezig voor die buis, hè? Ja, ja. Ja, dat is ook zo. Toen had je nog niet zoveel netten, denk ik. Maar er was wel, iedereen, er waren veel mensen die er naar keken in ieder geval. Ja, want wie is in een klap beroemd? Van in de gevoel, hè? Nou, beroemd wil ik niet zeggen, maar je werd wel herkend, zeg maar. Toen ik het plaatje maakte, Short Track Baby, daar waren toen in die tijd 27.000 exemplaren van verkocht. Heel veel. Ja, dan kun je zien wat tv allemaal doet natuurlijk. En radio. Ja. Nou, we draaien het ook aan het begin van het programma, super correct. Wist nog hoe dat opname is, dat singeltje, hoe dat gingen is? Ja, dat weet ik wel. Want vaak is er een hele hoop gedoe met studio's en de muziek moet erbij. En er moet wat geld in geïnvesteerd worden. Ja. Ik weet net dat er toen al de tijd van clips wien. Nou, toen waren er ook wel clips. Maar in dit geval Hans van Eyck, die schreef dat nummer. En die kwam ook echt geïnteresseerd naar me toe. Van god, jij sport toch? Jij doet toch short track? En toen zei hij van, ik heb een heel mooi nummer daarover geschreven. Short Track Baby. En een high-tech lady, I'm a lover. En met een heel leuk, orkest daarachter. En zo is dat zeg maar een beetje begonnen. En daarna ga je naar de studio. Wist nog welke? Even kijken. Het was in Nippingswoude. Was het. De studio weet ik eigenlijk niet meer, zo uit mijn hoofd. Het was in Nippingswoude. Wist je hoe de binnenkwam? Was het heel zenuwachtig of juist net? Nou, voor mij waren er wel mensen, daar keek je dan tegenop. Want Henny Huisman was daar, Hans van Eyck was daar, Hans Jansen, Hans Hollestelle. Allemaal bekende gasten, zeg maar, die wat betekend hebben in de muziek. Die waren daar en die kwamen gewoon even langs kijken hoe het allemaal ging. Ja. Dus, maar in principe, met inzingen ging echt wel goed. Want ik heb veel geoefend. Dat scheelt gewoon. Je moet gewoon heel erg veel oefenen. En dat deed ik gewoon thuis. En ik heb een paar dingen over moeten doen. En dat kan dan makkelijk in zo'n studio. Dus zo is het zo'n beetje gegaan. Ja, want hoe stond het dan als jongen uit de provincie? Wist dat ooit West van een gevoel of koert vrij snel aanpakken bij dat milieu van toch bekende Nederlanders en zo wat heen? Ja, dat is nog een hele goede vraag. Of wie is toch die een van de jongen uit Belsum, zeg maar? Ja, ik denk het wel. Voor mij was het op dat gegeven moment wel een rollercoaster eigenlijk. Hè? Want het gaat heel snel. Want het is gewoon 1 à 2 jaar geweest dat helemaal booming was. Zo'n plaatje zoals Short Track Baby, When Cupid Knocks, dat blijft dan 2 jaar. En dan zakt dat weer een beetje in. Dus dat gaat heel snel voorbij. Is dat. Zo'n gevoel heb je dan gewoon ook. Maar gelukkig, wat wel een heel fijn gevoel was, dat mijn optredens altijd zijn gebleven. Daar ben ik wel heel erg blij mee. Ja. Maar kijk, ik vind het zo, ik ben gewoon een André Spaanstra. En als ik op een bühne sta, dan heet ik André Chiron. En als ik weer van de bühne af ben, dan ben ik weer André Spaanstra. Ja. En dat is heel leuk, die wisseling. Waar trouwens die achternaam betocht, Sharon? Ja, toen wij waren thuis en de Soundmix Show was op televisie. De telefonie was er rood gloeiend. Iedereen belde. Hans die belde nog. Hans van Eyck, we moeten een artiestennaam voor je hebben. Ik heb wel een artiestennaam voor je.
Maar dat was dan ook niet, dat liep dan ook niet helemaal. En weet jij anders wat? En toen keek ik mijn moeder aan. En die zei, waarom doe je niet? Zei mijn moeder van, André Sharon. Is dat nou? En toen denk ik, ja, dat klinkt best wel mooi. En zo is het gegaan. Ja. Ja. En geen idee wat mij met wij hellen? Nee, dat weet ik eigenlijk. Nee. Zij bedacht dat zo. Ja, Zij mooi. bedacht dat zo. En dat klonk. Want André, ja, doe daar maar eens wat aan vast. Ja, nou ja, André de Boer, dat bekt net. Ja, Zo, weet ik wel. en, Maar ja, ik denk, ja, misschien André Spaanstra dan ook wel. Later dacht ik dat wel weer, hè. Ja. Toen dacht ik van, het kan ook eigenlijk wel André Spaanstra Maar toen zijn. je het al te let als het ware. Ja, eigenlijk wel, ja. Eigenlijk wel. We draaien die eerste singeltje. Short Track Baby, hartstikke even uitlijn hoe en wat. Komen we straks ook nog wel over te spreken over die sportieve achtergrond. Want ja, wie is Ja, net leuk. alleen de short track, maar daar is nog volle meer die in. Het grote voorbeeld wie natuurlijk Shakin' Stevens. Ik associeer die heel wat bij Elvis Presley, maar eigenlijk weer Shakin' Stevens. Hè? Ja, daar is wel begonnen, ja. Maar wat ik bedoel is van, het was al, daarvoor was het al de jaren 50, de jaren 60 en de jaren 70. En dat kwam natuurlijk omdat mijn ouders platen hadden van Johnny Cash, van Fats Domino, Ricky Nelson en noem maar op. En later kwam dan natuurlijk in mijn tijd, begin jaren 80, Shakin' Stevens bij. En ik leek wel een beetje op Shakin' Stevens. Ja, want anders had ik, niet, had ik hier niet gezeten, denk ik. Dat ik Shakin' Stevens niet had nagedaan. Want in de studio in Aalsmeer had ik mensen aan de telefoon die zeiden, ja, maar we hebben al een Elvis Presley. En toen zei ik, ja, maar hebben jullie dan wel een Shakin' Stevens? Nee, die hebben we niet. Nou, kom dan maar. Zo is het eigenlijk gegaan. Nou, kom dan maar. Dus ja. Geweldig. Nou, en Shakin' Stevens had natuurlijk aardig wat hits boekt. Waaronder deze. En op die fysiek draaien we This Old House. Ain't got time to fix the shingles. Ain't got time to fix the floor. Ain't got time on the hinges. No two men, no wheel, no pain. Ain't gonna need this house no longer. Just to get ready to make the same. Shakin' Stevens en This Old House. Een van de grote hits van deze fantastische artiest. En het weer de inspirator van mijn gast van Joert, André Sharon. Echte naam André Spaanstra. En we kennen hem natuurlijk van een hele succesvolle muziekcarrière. Maar het begon al hier in Belsum. En mij diezelfde Shakin' Stevens wat dat betreft. Ik moet er toch even weten. Thuis, rock'n'roll op, wie platen, die de radio aan? Hoe wie dat thuis? Nou, dat weer al hier vinylplaten, zeg maar. En ja, ik draai van alles eigenlijk wel wat. Elvis, een protte natuurlijk. En Johnny Cash, Fats Domino. Ja, wat hadden we nog meer? Ik denk alle artiesten wel zo'n beetje wat toen in de jaren 60, jaren 70 uitkwam. Skets die Veel jeugd in ieder gezien geval. Belsum. Wat wie het voor jeugd? Een mooie jeugd, hele mooie jeugd. Een mooie tijd gehad, zoals in Berlicum. En, ja, ook met schaatsen natuurlijk, met de winters. Het schaatsen over de sloten. En Leeuwarden, mooie tijd gehad ook. En, Wat was hier de middelbare squallen hier in Leeuwarden? ja, ik heb op LTS gezeten, Nijlandsdiek was dat. En welke richting had verkeersen destijds? Installatietechniek. Ja, daar heb ik ook mijn diploma gehaald. En ja, een hele leuke tijd was dat. Ik heb een tijdje op een MAVO gezeten in Sint-Anna-parochie nog. Berlicum was een hele mooie tijd voor mij. Wij gingen zomers heel veel naar Workum toe. Aan het IJsselmeer. Daar hadden we een bootje. En, nou, dat is ook een prachtige tijd. Ik had het niet willen missen, laat me het zo zeggen. Ja, Heel mooie tijd, Ja. ja. En thuis dus wel muziek. Hier is een platenspeler thuis of zo? Misschien? Ja, zeker. Die stond gewoon in de huiskamer. Ja, daar kon gewoon iedereen, zoals mijn broer of mijn zus, die kon gewoon plaatjes draaien. Ja. Ik kocht dus zelf ook platen. Ja, ik ging wel eens met mijn moeder mee.
En dan gingen we naar de winkel en zag ik een mooie plaat van Elvis. Of Elvis toen in de tijd in de jaren 1977, ik zeg even, Elvis in een concert, zijn laatste concert, heb ik gehad. Moody Blue, ook een LP van Elvis kreeg ik. Maar ook wel de oude nummers van Elvis in de Sun-tijd draaide ik ook. That's Alright Mama, dat soort dingen allemaal. Ja. Elvis had een aardige seks, drugs en rock'n'roll leven hoor. Maar ik wat minder hoor. Wist je een beetje een roege puber of net? Ja, ik denk gewoon normaal, nee. Belt ze de discotheken of Ja, net? Gongst zeker. in je eigen dorp uit of net? Ja, zeker. Ja. Ook erg. Zoals we erg. zien neem ik hoor. Ja, ook. Ja. Hof van Holland. Ja, zeker weten. Ook wel later wat naar Leeuwarden wel. Naar de kroegjes vond ik altijd wel leuk. Ja, kroegjes vond ik altijd wel leuk. Ja, toen had je discotheken natuurlijk. Die heb je ook wat minder allemaal. Ja. Die heb je niet eens meer, dacht ik. Bijna net meer. Nee, het is gebeurd nee. haast, Ja. hè, die traditie. Ja. Want hast in die kroegen west toen als jongen kaamst. Ja. Hast daar letter wel eens optreden? Jawel, ik heb wel wat optredens gedaan. In Workum heb ik, daar was ik altijd in de zomers. Dus daar heb ik wel eens in de kroeg opgetreden. In Bellicum heb ik wel eens opgetreden in de kroeg. Ja, zeker. Maar dat lijkt me best wel apart. Dat is toch een soort van gevoel van cirkeltjes roem. Dat is eerst als puber ergens zo'n bar stierst. Ja. Met een eerste pilsje bewijzen voor spreken en de eerste verkering. Ja. En dan Nou, een perium verletter stierst op het podium daar de zaal te vermijden. Ja. Maar wat ik zeg, je treedt op en je doet je ding. Je bent anderes je rond, zo zeggen. En na de act ben je weer andere Spaanster en ben je weer andere onder de jongens. En zo ging dat gewoon. En wij traden eigenlijk op in heel Nederland. En daarbuiten zelfs nog wel. Ik ben wel in Malta nog geweest, maar dat is wat later allemaal geweest. Maar in het midden van Nederland, het zuiden van Nederland. Van, Nou, alle kanten wel op eigenlijk. Hè? eigenlijk wel, ja. Maar dat kwam door het plaatje Short Talk Baby natuurlijk. Ja, want wie dat ik voor nou die tropraak. Ja, denk ik wel. Daar heb ik wel veel aan te danken. Ja. Want dat lijkt mij best pittig. Ik bedoel, ik kom dan van de LTS, installatietechniek. Ben je ooit installateur nog West trouwens? Hast dat werk nog niet? Ja, ik heb wel een tijdje nog als installateur gewerkt. Daar hast nog wat kachels online. Ja, zeker. Ja. Ja. En veel sjouwen en tillen. Vooral dat. Ja, dat had in het begin, hè? Maar het altijd zware werk Ja, was. precies. Want hier toen al het idee, ik wil artiest worden. Ja, dat had ik op school, had ik dat al. Ik denk van, god, dat is het enige wat ik eigenlijk wil. Ja, dat zat er al echt wel in dat ik dat wilde. Dus ik moest er echt voor gaan, hoe dan ook. En dat is gelukt. Waar is er heel belangrijk in West voor jou qua ontwikkeling? Hier is een hele goede manager of een A&R-manager van een platenmaatschappij. Is iemand die naar het landelijke taal lutsen had? Ja, maar ik denk dat het allemaal verschillende factoren bij elkaar moeten komen. Ik bedoel, ik was altijd met mijn vader on tour. Die had heel veel kilometers makken. Hè? Heel veel kilometers. Hoeveel kilometers was het per jaar? Pa? 120.000 had ik. Ja. Nou. En, maar ook een goed label. Of een platenmaatschappij. Nou, ik had Corduroy Records. Die had ik. Van Cor en Roy Beltman. Dus dat is ook wel belangrijk. En ik had gewoon een goed theaterbureau achter me. Die drie dingen, als je dat samen hebt. Want ik ben natuurlijk 16, 17, of in ieder geval 17 jaar. Ik mocht niet deze auto rijden. Dus en daarom konden we zoveel optredens doen ook. Maar die dingen bij elkaar. We hadden nog niet eens zo'n vast theaterbureau. Hè? Verschillende hè, was dat vaak. Ja, correct. Ja. Maar kijk, waar de boeking die je bewijst versprekken. Ja. Maar Maar dat had vaak wel mensen nodig die even naar een hoger level krijgen. Eigenlijk in principe heb ik nooit een vaste manager gehad. Dat kan ik zeggen. Ik heb wel een road manager gehad, dat was mijn vader. Dat wie heid? Ja, dat was heid. Maar verder is nooit misschien had het misschien wel beter geweest. Misschien had het wel beter geweest. Maar dat weet ik niet.
Het is zo gegaan zoals het is gegaan, denk ik. We draaien weer even een nummer van die. Never Ending, André Sharon. Mooi nummer van mijn gast van Joert, André Sharon en Never Ending. We draaien het omdat hij Joert de gast is. We draaien muziek. Natuurlijk van zijn beide albums. Hij heeft 2 albums in totaal uitgebracht. En intussen is de carrière van deze oud Beltsemer behoorlijk uitgebreid, kan ik je hem vertellen. Ik ga even naar een quote die ik vond van die op internet. Ik droom van een bungalow, van hinders en een Porsche. Oh jee. Ik droom dat ik het heel te drukker krijg. Kist deze tekst nog? Ja, ik ken het nog. Dat stond ergens in. Maar een Porsche is gelukt. Dat ik het drukker heb, dat is ik lukt. En ik vind het heel leuk om te doen. Die optredens, dat ze er weer binnen. Dat het weer druk is. En het nog leuker is dat ik ergens ben west, dat ik nog eens een keertje terug wil vregen. Dat is ook altijd wel leuk om weer terug te komen. Ik heb een heel mooi huis. Laten we dat zeggen, dat is de bungalow dan. Maar ik denk niet dat ik wat tekort ben gekomen. En ik heb het heel erg naar mijn zin. Dus ik ben er heel erg blij. Ik kan niet in die glazen bol kijken, maar misschien, wie weet, hè, dat we ooit nog eens een keer, misschien ergens buitenland nog iets gaat doen. Nou ja, daardoor sprutsen, want toen had een aantal keer echt in Boetland optreden. Ja. Waaronder ook nog een tournee door Indonesië. Dat klopt, ja. Hoe kwam het in Indonesië te lopen? Ja, dat kwam eigenlijk een beetje door de optredens die ik deed hier in Nederland. Dat waren de Passamalams. En ik kwam ook in contact met mensen van een Passamalams. En die zei, goh, je moet eens een keertje iets doen in Indonesië. Nou, ik zei, prima, maar dat moet wel opgezet worden. En hoe gaan we dat doen en hoe gaan we dat aanpakken? Maar ik ben een tournee begonnen daar. Toen ben ik begonnen in Jakarta. Daar heb ik enkele optredens gedaan in hotels. En daarna ben ik naar Bandung gegaan. Ook weer hetzelfde, eigenlijk ook in hotels. Heel mooi, heel leuk. En Surabaya ben ik geweest. En later als afsluiter ben ik nog naar Bali gegaan. Heb ik nog een optreden gedaan in een hele grote discotheek toen in die tijd. En toen ben ik nog naar Kalimantan gegaan en weer terug. Dus dat was een hele belevenis, laat me zo zeggen. Doen we er nog geen YouTube, nog geen Spotify? Nee. Konden ze die mee worden daar dan, Wol? Nou, wat eigenlijk niet. Ik was daar niet zo bekend. Maar ze hadden wel mijn album. En dan heb ik het even over het eerste album, Traveling Light. Toen ik daar aankwam. En wij hebben alles live gespeeld met de band. En dat was een heel kippenvel moment ook. Toen ik in het hotel aankwam. Dat de bandleden gewoon het hele album speelden live. En zo hebben we optredens gedaan. En ze hebben enorm veel gedaan qua postertjes en neonverlichting. Waar je naam op stond, op het dak, heel groot, André Sharon, live. En zo. En dan kwamen best wel veel mensen op af. Ja. En het is rock'n'roll, hè, dus vinden mensen mooi. Ja, universeel in dat opzicht. Ja, precies. Ja, rock'n'roll. Maar Indonesië, ik kan me voorstellen dat daar wel eens even stien had van oké, dit wat was dan een ritje Zeeland of Friesland. Ja, het is een hele belevenis. Ik zat toen in de taxi en die taxi moest voor mij even stoppen. En dan wil ik even uitstappen en het was al een beetje donker. En dan zag ik al die neon reclame erop van het optreden wat dan zou komen van mij.
Ja, dat denk ik wel bij mezelf. God, dit is wel heel erg mooi. Deze belevenis. Ja, want als een beetje veronblikst op die carrière. Ik bedoel, je zit er nog steeds middenin. Maar er was wel een periode, er was een heel pro televisie te zien. Door die stuk mij, maar de grote shows. Mooi verhaal, misschien kun je het nog even helemaal uitlezen. Is dat met de trein van Grains naar Rotterdam gierst, onderwijs naar de Kuip. Nou, Ja, staat er nog 60.000 man. Ja. Kennen erin, koen erin. ja, bijna denk ik, ja. Want, Wat ja, wie dat was voor reis? Ja, dat was een leuke. Het was een reis, was een trein met Oom Joop daarin. En er waren bij elk station mocht ik eruit om wat te zingen. En er stond dan heel veel publiek. En die moesten dan in de trein. En die gingen dan allemaal op naar de Kuip, zeg maar. En ik deed daar... hoeveel stations hebben we daar gehad? Ik denk 7, 8 stations hebben we gedaan. En dat was heel leuk. En ik denk dat dat het mooiste optreden is geweest. De Kuip. Met zoveel mensen, dan voel je zo klein. Ja, dan voel je heel klein, ja. Ja, dat is... Dat is die even mijn grote artiest nu net. Ja, er stonden wel toen in die tijd... Ik weet, Nick Cayman was daar. Denis Roussos toen nog. Nou ja, Genoeg. de grote naam. Ja, zeker. En André Charon. En ik natuurlijk, hè. En dit wie in het ramp van Jan Rietman, hè? Ja, Het programma van de NCRV op zaterdag altijd. Ja. 2 uur lang. Hij wil altijd op locatie met live optredens. Ja, op zaterdagmiddag. Hè? Ja. Want daar zat ik ook altijd in. Ik had mooi geluk met Jan Rietman dat ik Short Rock Baby mocht promoten daar. Want hij was zelf ook natuurlijk gek met rock and roll. Long Tall, Ernie en de Shakers. En dat was mooi hoor. Die zaterdagmiddags altijd. Met Jan Rietman. Live met orkest natuurlijk. Ja. Want toen kijk door Indonesië met een band spelen. Ja. Doe dat vaak, of hast dat vaak dingen? Of is dat meer sporadisch toch? Ja, dat is niet heel vaak. Nee. Maar zoals het uitkwam, heb ik dat wel gedaan. Ik vind het nog altijd moeilijk om met een band te spelen. En om een band bij elkaar te houden. Dus ik ben nu heel flexibel. Maar ik moet eerlijk zeggen, tuurlijk, voor een artiest is het met band spelen het mooist. Ja, zeker dat je erin zo'n Eerlijk kuip, is eerlijk, ja. zo'n kuip staan, hè? Ja, dat is geweldig. Die monitoren die er stonden, die waren nog groter dan ik zelf. Dus Ik hekkel het wel een beetje op, maar 6 jongens was op de bank zelf te mijmeren hoe de tiet of Helly White nou uit een kamer in Holle. Waar is het voortstap? Hoe leeft daarin? Wordt bezig met het verliezen of net? dat is een hele goede vraag. Ik zie terug op een hele mooie tijd. En wat is geweest, is geweest. En ik kijk nu echt naar de toekomst. En wat ik zeg, optredens die ik nu doe, die doe ik met heel veel liefde. En ik krijg heel veel terug ook van het publiek. En daar gaat het eigenlijk om. En televisie is natuurlijk ook heel erg mooi. En dan krijg je ook nog veel meer optredens. Maar ik doe er al 2 keer in de week. Dus wat dat betreft. Maar misschien in de toekomst dat ik misschien nog wat ga doen op een nieuw iets. Een nieuw plaatje ga maken. Een nieuw nummer ga maken. Dan misschien komt dat nog eens. Maar het is voor mij niet moeten. Want dat heb ik ook wel een beetje gehad in die tijd. Je wordt er natuurlijk ook wel een beetje geleefd. Ja, ik heb me heel goed voorstellen. We draaien weer muziek vandaag. Let's Discover. But now she's gone, there's nothing left. You bet that I feel sorry. Hey, I hope that you will understand that I feel sorry. Hey. Let's Discover, André Charon. Nogmaals, Stuart, mijn gast.
Ik heb dat we mij de weken van de jaren 80 uiteindelijk zetten ben op de radio. Maar los daarvan leek het mij was heel nieuwsgierig om eens even met hem te praten van hoe is het met hem. Uiterst succesvol, nog steeds trouwens, maar toch het een periode gewoon net van de televisie te slaan, mijn pro-optrains. En ik begreep, André, dat je wel maanden gewoon hast dus rond de 34 optredens hier. Dat is ongelooflijk, hè? Ja, dat is best wel een protte, ja. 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 Hoe hier staat, hoe houden ze dat vol? Nou, in het begin werd het best wel moeilijk, want de stem die moest echt wel even af en toe eens even traind worden. Ja, maar sommige dagen had je dan meerdere optredens, denk ik ook net. Ik moest naar de zangleraar. Want dat was wel wat beter. Want ik zong soms wel eens 2 keer op 1 dag. En toen kreeg ik een beetje last van mijn keel. Maar ik beheerste die techniek niet. Vanuit toen uit de Zangmouwshow niet. En toen ben ik op zangles gegaan. En daar heb ik het een beetje de ademhaling geoefend. En toen kreeg ik het een beetje onder de knie. Echt puur de techniek dus. De techniek dus. Dus echt uit het middenrif, zou ik maar even zeggen, zingen. En en toen ging dat allemaal wel. Dus, maar qua optredens, ja, dan maakt het niet meer zoveel uit als je er al 20 of 30 hebt, hoor. Dan kun je ze wel aan. Altijd maar hij de chauffeur? Zeker in 87, 88. Ja, absoluut. Ja. Ja, een hectische periode. Maar ook wel heel erg mooi. Veel beleefd, heel veel beleefd. Wat maakt het dan mij? Ja, wat ik zeg, de radiooptredens van Jan Rietman, de zaterdagmiddagen. We hadden toen Hollands Glorie op de maandagmorgen. Maar ook tv, dat was ook vaak door de week. Dan s'avonds, meestal vrijdag, zaterdag en zondag. Zondag wat minder misschien, maar ook wel door de weeks. Optredens. Ja, je bent er dag en nacht mee bezig bijna, zou ik maar zeggen. Maar als jij 17, 18 jaar bent, dan heb je er niet zoveel problemen mee. Maar ik glamour en glitter neem ik gewoon. En een proteïeld verdien je. Ja, absoluut. Ik denk wel dat ik gemiddeld goed inkomen had. Denk ik, voor een 17, 18-jarige. Hoe gaat het ermee om? Met 18 jaar dan wil je zelf ook gaan rijden. En er moest een auto komen. Dus. Maar kost het wat handelen, al dat succes? Wat is dat? Nou, een hoop jonge mensen die het succes hebben, die rijdt zich van het padje af, om het maar eens even te drukken. Maar dan komt het redelijk nuchter oer, wat dat betreft. Ja, maar daar ben je Fries voor, hè? Ja, maar ik heb nooit... nee, ik denk niet dat ik misschien een beetje... af en toe misschien wat eigenwijs in mijn... maar verder ben ik André Spaanstra. Ja. Zo is het. En nogmaals, als ik op de bühne sta, ben ik André Sharon. Ook een heel leuk karakter. Of een leuke, hoe noem je dat? Ben je artiest, zo bedoel ik. Dan werd het ze terug in de Ronenstad. Hoe best het de Talonen kwam? Want hoe oud wist toen Friesland achter die lid naast? Ik denk 23 jaar ongeveer. Toen ik 23 jaar was. Waarom? Wat wie de oorloging? Nou, ik denk, dat is toevallig. Ik denk door de liefde. Laat me zo zeggen. Ja. Ik kreeg verkering in het midden van het land. Dus zo is dat eigenlijk een beetje gekomen. En vaak hoor je dat, hoor. Ja. En de verkering echt zin kan bij een optreden of zo? Of? Nee, met uitgaan. Met uitgaan was dat. Had gekund, maar nee, het was met uitgaan. Ja. Nooit Friesland mist in dat opzicht? Af en toe wel. Mijn broers, mijn zussen moet ik zeggen, die wonen in Stientse vrouwenparochie. Mijn vader woont in vrouwenparochie. Dus af en toe zoek ik die wel op natuurlijk. Ja. En missen, af en toe mis ik Friesland wel, ja. En ik woon nu in Den Haag. En dan zie ik nu dat als ik naar Friesland rijd, hoe mooi Friesland is. Ja, dat meen ik echt. Ja, wat is de leuke stad om te wijnen, Den Haag? Drukker. Ja, druk. logisch. En mooie binnenstad. Mooie binnenstad. Veel reuring. Ja.
Maar dat heb je in Leeuwarden natuurlijk ook. Dus, Dat jij een beetje bij de Grutte Ster natuurlijk. ja, precies. Maar dat hele gevoel van Belsum, het beeld, op een fiets, in een wien, et cetera. Ja, precies. Hoe weet je dat allemaal? Nou, het is vrij makkelijk te voorspellen. Ja, precies. Maar daar had een goed gevoel bij, maar toen was toen. Ja, En nu is het Den Haag. ja, zeg maar. zo is het. En je kan niet in die glazen bal kijken. En misschien kom ik wel weer terug naar Friesland, wie weet. Of misschien blijf ik in Den Haag. Ja, wie weet. Muziek, ben je de hele dag mee bezig? Ik ben met de voorbereiding ben ik wel heel druk. Altijd ben ik wel een dagje mee bezig. Omdat ik ook mijn eigen geluid meeneem. Door de week ben ik ook best wel druk met muziek. Want ik wil altijd leuke setjes samenstellen. Ja, maar als je optreedt, wat binnen meestal de lengtes daarvan? Is dat gewoon zoals een heel artiest door een jaar uur? Of is het een jongs filmprogramma? Ja, het is 1 keer 45 minuten. Of het is 2 keer 30. Met een pauze daarin. Dat is ook altijd wel leuk. Dat je een optreden doet. En dat de mensen even een pauze hebben. Dat ze weer even wat drinken en wat praten. En dan nog een keertje een half uur. Dat is wat ik het meeste doe. Maar ik kan ook 3 keer 30. Of 3 keer 20 kan ook. Het is maar net wat de klant vraagt. En wat voor optredens binnen het meestal? Toch bruloften of toch aparte feestjes? Jitje feestjes of gewoon staan ze al hier op André Chiron te wachten? Hoe werkt dat bij jou? Nou, het gaat via een mail die verstuurt naar klanten. En wat je al zegt, dat kan een tennisvereniging zijn, een verjaardag, een bruiloft kan dat zijn. Zondag moet ik naar een biljartclubvereniging. Ja, eigenlijk alles is mogelijk. Bowlingcentrums is ook wel leuk altijd om te doen. Er worden ook veel feestjes gegeven. En dan is het jaren 60, jaren 70 of de jaren 50, 60 en 70. En ik doe veel Elvis. Ik doe nog wat jaren 70, wat Tom Jones-achtige dingen doe ik nog wel. Clearwater doe ik nog wel. Ja, heel afwisselend. Want we hinten even over Indonesië, Boeteland, Malta gaan spelen. Maar daar is een tournee terug Frankrijk, Heartbreak Hotel Show. Ja. Zit zij iets er nog wel eens weer voor die in? Dat zij hier nergens een tournee doen? Of is dat toch gewoon iets van het verliezen? Nou, ik denk dat is geweest. En dat is eigenlijk een beetje dus verleden tijd. Dat was in een moment dat ik daar gewoond heb in Frankrijk. Ik heb daar een jaar gewoond. Waarom eigenlijk? Nou ja, omdat kennissen van mij, die woonden daar al. En die zei, goh, heb je zin om hier wat te doen met de muziek? En dan doe ik dit. En die jongen die dat opzette, die sprak ook heel goed Frans. Ik niet, maar hij wel. Want ze zijn hier gek op de jaren 50, 60 en 70. En dat is gewoon zo. Johnny Holiday is daar een grote ster. En dan begin je weer met een mailing. En dan ga je en dan doe je een optreden. En dan ziet hij het weer. En die willen weer een optreden. En zo gaat het. Dat balletje gaat in één keer rollen. En doe dat zelf het hele prottig, hè? Ja, zeker. Ik doe zelf ook heel veel. Ik heb een theaterbureau, maar ik doe zelf ook heel veel. Ik wil gewoon vrij daarin zijn. Want boekst ik voor oren of doe je het alleen maar voor jezelf? Nee, alleen voor mezelf, ja. Had je wel eens twijfel in een artiestenleven? Van nou, ik ben er wel klaar mee, ik ben wat hoors. Nou, wat ik kan zeggen, ik vind het heel leuk om op te treden. Maar ik heb ook een leven. Wat ik heel erg belangrijk vind, ik hoef niet elke week. Nu op dit moment heb ik het even druk. En dat is echt druk. Maar ik vind het ook wel een keertje leuk of lekker dat ik een dag of een week niks heb. Laat me het zo zeggen. En dat kist hij dus Maar thuis is het permitteren, ook gezellig. blijkbaar of net? Sorry? Dat kist hij permitteren dus? Ja, zeker. Ja, zeker. Gelukkig wel. Ja. Ja.
Dus een behoorlijke luxe, lijkt het mij. Ja, denk ik wel, ja. Ja. Maar ik zing al vanaf mijn 18e, hè, of 17e. Hè. Nou, ik begreep van Heid dat oud nog volle jaren weer, hè? Ver moet En je- hier of zo'n 8 Ja. is toch voor de familie te jongen? Ja, ja. Als je ziet het tweede album van mij, Through the Years, dan heb ik nog die foto gevonden dat ik een jaar of 7 was. Dat mijn tante een pak had gemaakt, een Elvis pak. Ja, kun je nagaan, liefde voor muziek. En voor Elvis en andere artiesten. Dus ja, het zat er al vroeg in, ja. Ja. Had Shaker Stevens, Presley neem ik gewoon net, maar had Shaker Stevens ooit live zien toevallig of net? Nou, ik heb dat is een hele leuke vraag. Ik heb Shaker Stevens zelfs ontmoet. Dus dat was heel leuk. Dat was in Drachten. Het is altijd gevaarlijk, hè, in helm. Ja, Want dat vind ik jongen. heel wat afvallen, hè? Ja, nou, dat viel niet. Ja, misschien wel. Ja, nee. Ja. Maar het voelt daar in dit geval? Ja, veel mee. Want in Drachten, in de Lawaai, belden ze me. De dag dat het Tros was, die belde op. Zei André, heb jij Shaker Stevens wel eens ontmoet? Ik zei, nee, dat is wel een wens van mij eigenlijk. Maar dat zou mooi zijn. Hij zei, nou, hij komt in Drachten. Heb je zin om te komen? Nou ja, ik zei, dan kom ik die kant op. En ik naar Drachten toe en op de gang. Ik doe de deur open. Het was een lange gang. De deur aan de overkant gaat open. Komt Shaker Stevens aanlopen. En ik loop hem zo tegemoet. En oei. En zo, ik zei hallo. En Ik hij ben zei André, hallo. ik kom uit Belgium en Ja, ik ben een fan. Nou, dat nog niet eens, want ik was een beetje nerveus om om hem te ontmoeten. En dan ben ik naar mijn kleedkamer gegaan. En er klopte iemand op de deur. Was Shaker Stevens. Die klopte op de deur en die gaat gewoon zo een beetje tegen de muur aanleunen. En hij was heel geïnteresseerd in mij en wat ik deed. Want hij had die foto waar ik het roze jasje aan had. Van Shorty Baby. Want dat had ik eigenlijk een beetje van hem, die stijl. Ja, was hij heel geïnteresseerd wat ik deed. En hebben een heel leuk praatje gehad. Ja. En hij promote zijn nummer daar. En er was toen nog een vraag over mij. Van welke artiest hier in Friesland deed, of in Nederland deed Shaker Stevens na. En dan moesten ze dan... En daarom was ik daar, zeg maar. En dan moesten ze dat raden. Oh, grappig. Ja. Ja. Panel van Radio Friesland was daar ook toen. Ja, heel mooi. Hier is Presley Action in Wol. Ja. Ja, hij weet natuurlijk net meer, maar ja. stier die op dat listje? Want ik had constant het gevoel dat toen meer fan nog van Shaker Stevens wie is dan van Presley, of niet? Ja, raar eigenlijk. Nee, hè? oh, nee, nee. Ja, maar ja, dat komt echt door die... dat je in de jaren 80, zeg maar, een beetje die leeftijd dan meekrijgt. Ja. Maar ja, Elvis is altijd gebleven bij mij. En Shaker Stevens ook nog. Ik draai nog steeds. Ik volg Shaker Stevens nog steeds. En ook al is Elvis er niet meer. Zijn muziek blijft altijd bestaan. Ja. Dus, maar om hem te ontmoeten, ja, wie wil hem niet ontmoeten, ja. Dus, dat is steeds een sport, want je had een judo die een lange baan, reetrieden. En het eerste singeltje ging net voor niks voor short track. Ja. Had dat lang volgehouden? Doet dat nog? Ja. Of? Ja, ik heb de hele tijd natuurlijk aan short track schaatsen gedaan. En totdat ik begon te zingen. Dus, en dat ging me best goed af, het schaatsen. Totdat ik met zingen begon. En dat ik s'avonds laat thuis kwam. Van optredens. Ja, dat ging totaal niet samen. Nee. En dus we moesten eigenlijk een beslissing nemen van gaan we door met shorttrack schaatsen of gaan we voor de muziek kiezen. Ja, dat was wel even een dingetje van emotie, maar ik ben toch wel voor de muziek gegaan. Daar heb je geen spijt van kregen, heb ik het idee. Nou, nee, ik heb een hele mooie tijd ook gehad met shorttrack schaatsen. Op een gegeven moment ben ik wel heel eerlijk, ik kon heel goed meekomen. Ik ben ook ooit vierde van Nederland geweest met schaatsen, met shorttrack schaatsen.
Op het laatst ging het gewoon niet meer samen. De jongens gingen ook veel sneller schaatsen dan mij. En dan hou je dat gewoon niet meer bij. Dat is gewoon zo. Je kan maar één ding goed doen. Als ik denk, carrière shot, die is vrij lang. 2 albums en een paar singles. Maar net hoe dreun prot. Nou, eigenlijk niet veel, nee. Hoe komt dat? Ja, het is best wel heel moeilijk. Kijk, Maar ik kom maar 3 singles van die Fine. Ja. Klopt dat? Nou, Of dat niet? klopt. Ja, helemaal goed. Helemaal goed. En nee, ik heb... Shot the Baby is heel goed gegaan. Dat wie ik de eerste. Ja. We hebben... Als ik het goed heb, hebben we 27.000 exemplaren van verkocht. In totaal. Dat was enorm veel. In die tijd, zeg maar. Hè. En dan When Cupid Knocks onder hetzelfde label. Ja, wie het twadde? Ja, sloeg een stuk minder aan. Ik heb daar wel tv mee gedaan en zo, maar het was wat minder. Kwam ook door omdat ik geen promotie kon maken. Ik moest in militaire dienst. Bla bla bla. Ja, en de verkoop was niet echt denderend. Het was niet echt... ja, dan zegt zo'n platenmaatschappij heel simpel. Ja, dan is dat niet meer interessant. Laat me dan zo zeggen. En, en dan ben je alweer 2 jaar verder. Mensen ga je ook vergeten. Zo is het gewoon. Get rap, hè? Het gaat heel snel. Ja. Dat is gewoon zo. Ja, want er was toen wel Let's Discover uitgebracht. Ja. Letter, dat weer bij Disky, Ja. een label. Ja, dat is van Jan Kistjes. Die heeft ook wel voor het Songfestival geschreven. Ja, correct. Ja. Hebben in Beetskem opgenomen. Ja. Ja, dat was wel weer een hele leuke plaat. Maar horen we net kiezen voor een enorme cv of cd's. Nee, dus. het is te overzien. Ja. Wat had je nog plannen concreet? Wat was de komende jaren nog? Je bent van 68. Nou, dus wij delen de halverwege de 50 gevoel. En we gaan nog wel even te gaan voordat Drees mij zijn envelopje komt. Ja, maar ik ben... Volgens mij een band een paar was dan net boeteloon platen opnemen of wat dan ook. Nou, wat ik nog wel zou willen, en ik denk dat ik dat ook ga doen, hoe dan ook, als ik daar hulp bij krijg, ja of nee, dat laat ik even in het midden. Maar ik wil nog wel ik wil nog een plaat maken. Laat me het zo zeggen. Een volledig album. Een volledig album of een single cd, hè, noemen ze het ook wel. Ja. Met 2, 3 nummers van het album dan weer. Dat is wel leuk. Ja. Want het is ook heel leuk dat je, wat ik dan heb, met optredens, na mijn optredens verkoop ik dan mijn cd's ook. En dan kunnen mensen toch wat meenemen naar huis. En dat werkt prima. Want tegenwoordig is het niet meer zoveel... wat je verkoopt aan cd's. Nee, ja, en dan mag het van de stream houden. Doe steeds op Spotify overigens. Ja, dat zag ik. En er zit nog van alles te vinden op YouTube. Maar ja, voordat je daar riek van wordt, dan mag je ook 1 miljard views houden en plays. Ja. Ja, de komst een heel eind, maar nog net zo 14. Nee, die denk ik ook niet. Nee. Ik heb het nog niet eens bekeken allemaal. Dus. Het zit er haast op. We draaien nog hier een plaat van die. Waar zie je nou? André Charon of André Spaanstra? Of weet een beetje een combi door? Nee, dat heb je helemaal goed. Ik denk een combi daar af en toe even. Ja, precies. En volgens mij best wel een gelukkig mens eigenlijk. Ja, ik denk het ook wel, ja. Ik denk dat ik... En voor mij best redelijk zonder frustraties uit die achtbaanwijk kan, of net? Ja, zeker wel. Ja, zeker wel. Want wat succes is vaak echt een hoop gedoe. Ja, wat ik dan nog wel even kwijt wil, zeg maar. En wat ik ook al eerder aangegeven heb. Het is gewoon heel fijn om weer op die bühne te staan. Dat is heel belangrijk voor een artiest. Had je dat mist met de COVID? Ja, zeker wel. Maar ik had het mooi... Ik heb dus dat album gemaakt, dat heb ik in elkaar gezet. En dat heeft heel veel tijd gekost. En daar ben ik wel blij mee dat ik dat heb gedaan. Anders had dat best wel moeilijk geweest. Alles was dicht, hè? Met de COVID, hè? Nogmaals, Through the Years is het album. Het staat op internet. En ons maar steen op de site zien van André Charon. Wat had een site? Is er een pagina van die of social media? Waar is het meest actief in? Ik ben bereikbaar op mijn Facebook. Dus André Charon. Ja, ik ben bereikbaar op Facebook, ja. En ik maak het toch even. Is het al die eigen hier nog? Het is trekker. Nee, het is. Ja, ik ben Kalem. Heel dus, simpel.
Het ziet er nog heel jong uit. Ja, het is eigen haar, maar er zit een spoeling door. hè? goed zo. Zo is het, hè? Nou, toch nog een onthulling. Hartstikke mooi, man. André Chiron gaat nog wel even trouw als artiest dus. Ja, nou, zolang het kan en zolang de stem het doet, absoluut. Ja. Nou, daar had je het les in hoorn. En een beetje net al te roeg gegeerd, dan kist het nog wel een perivol worden, denk ik. Ik hoop het. Een beetje op jezelf letten en goed bewegen, actief blijven. Ja. Als laatste draaien we Gimme the Ride. Leuk. Wat is het verhaal van dat nummer? Give me the right. Het gaat vaak over de liefde, hè? Laat me het zo zeggen. Het gaat meestal over de leefde, Ja, hè? leefde, ja. Ja, de leefde. Wat praat u trouwens, maar Heid? Bilsk? Fries? Ja, of- daar hadden we het eigenlijk Of best een vanmiddag Nederlandse- even over. ja. Of vanmorgen hadden we het erover. Ik zei, pa, ik spreek Fries met jou. Maar ook Leeuwarders en Nederlands. Want ja, als je ik was 23 jaar en was ik uit Friesland. Dan verleer je het een beetje. Ik kan nog wel Fries, maar ik struikel steeds. Ja. En dat is niet zo... Nee, met wel een noffelijk parteer. Ja, precies. Ja. Ja. Dankjewel, succes. En hopelijk nog eens even tot in de studio. Ik vond het mooiste wie is. Dankjewel. Dankjewel. Jij ook. Dankjewel. Can't say no.